Ik ben zelf begonnen als kraan. Ja, nog altijd, ik hoor het. Oké. Nee, ik was eigenlijk de allereerste vrouwelijke clown. En ik ben begonnen aan 18 jaar om in kindjes te werken. En ik vond dat fantastisch. En ik dacht zo, ik ga deze zomer ook iets doen. Ik wil dat toch doen. Mijn kinderen. Kinderen zijn broos, breekbaar, maar zo fantastisch. En zeker om eens mee samen te werken. Nu moet ik zeggen... En u ook vertellen dat de kindjes achter mij amper 5, 6 jaar zijn. Ze hebben dat samen met juffrouw Severin op een fantastische manier gedaan. En niks is zo broos en zo schattig als de kindjes die mooi geschminkt zijn, die een mooie klanenpakje aan hebben en het toepasselijk liedje gaan zingen dat ik ooit nog heb opgenomen voor de ziekenhuisklans, de klinieklans. En het heet ook, lachen is gezond. En ik vond dat een hele mooie opener, beste mensen, om het tweede deel te beginnen. Nu, u mag allemaal antwoorden. Het is gewoon, lachen is gezond, ha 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 ha. Lachen is gezond, ho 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 ho. Gaat dat lukken? Ja. Dus ik zeg gewoon, lachen is gezond. Terug de mond toe, nee. En in deze kant, lachen is gezond. Volgende dag. Dus de kindjes gaan dat ook doen. En om een beetje sfeer te maken, zingen we dat allemaal samen. U kent het melodietje en ik ben ontzettend fier. En heel dankbaar, want ze hebben dat op 1 week moeten leren. Dankzij dansstudio van onze sympathieke juffrouw Severin. Ze zijn klein, ze zijn lief, ze zijn schattig en ze gaan hier ook vandaan op deze namiddag in het Colisée hun beste beentje voorzetten. Daarom ga ik het doek langzaam naar omhoog doen, dames en heren, en ook vragen om meteen...